Laagdrempeliger en dichter bij huis. Zeeuwse gemeentes gaan de jeugdzorg anders organiseren. Met een belangrijke rol voor de jongere werkers. Door het op deze manier te doen, voelen ze zich snel thuis. Hebben ze vragen, kunnen we ze ook makkelijker helpen. En dan echt het vertrouwenspersoon, wat wij proberen te zijn voor de jeugd. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Omoda wil geen auto met dezelfde naam. En Zeeuwse politici kunnen leren van hun Britse collega's. Goedenavond. Oplopende kosten en kinderen die echt hulp nodig hebben en dat vervolgens niet krijgen of veel te laat. Daarom gaan de Zeeuwse gemeenten de jeugdzorg anders organiseren. De focus komt meer te liggen bij lokale teams die snel in kunnen grijpen als dat nodig is. Het gevolg is wel dat andere zorg minder wordt of zelfs verdwijnt. In Sluiskil is al een voorbeeld te zien van hoe die lokale jeugdhulp eruit komt te zien. Het Meulengat in Sluiskil. Hier komen elke dinsdag jongeren samen om te chillen en spelen. Hoe is het, Ruben? Goed. Goed? Ja. Wat ben je aan het doen? Fortnite? Ja. Hey, ik zag je vrijdag nog bij de voorleeswedstrijd. Ja. Het ging goed, hè? Ja. Wat moest je allemaal doen? Jongerenwerker Peter van Antwerpen doet hier wat de Zeeuwse gemeentes voor ogen hebben. De komende 5 jaar moet de Zeeuwse jeugdzorg lokaal en laagdrempelig worden. Dicht bij de jongeren zelf. Je bouwt echt aan een relatie. En ja, door het op deze manier te doen, voelen ze zich snel thuis. Hebben ze vragen, kunnen we ze ook makkelijker helpen, omdat je al op de relatie zit. En dan echt het vertrouwenspersoon, wat wij proberen te zijn voor de jeugd. Hoe vind je het hier? Leuk. Vertel eens, wat vind je zo leuk? Alle spelletjes en leuke dingen die je kan doen. Gezellig, heel leuk. En ja, er komen hier heel veel vrienden, dus dat is heel leuk. Het is een van de hoofdpijndossiers van de Zeeuwse gemeentes, de jeugdzorg. Sinds 2015 zijn zij er verantwoordelijk voor. En sindsdien is de vraag enorm gestegen, de kosten enorm toegenomen en de wachtlijsten die zijn geëxplodeerd. De gemeentes hebben daarom besloten het niet langer alleen te doen, maar het regionaal aan te gaan pakken. Nu is er te weinig en vaak ook te laat hulp voor de jongeren die het echt nodig hebben. In een nieuw plan, de regiovisie jeugdhulp, hebben alle gemeentes daarom dit afgesproken. Er komen sterke lokale teams. De jeugdzorg is licht en kort waar het kan, lang en intensief waar dat nodig is. De jeugdzorg is zo dicht mogelijk bij huis, ook de hoge, complexe zorg. En er moet meer samenwerking komen tussen onderwijs en jeugdhulp. De gemeentes gaan de jeugdzorg dus anders organiseren. Maar ook wij, Zeeuwen zelf, moeten aan de bak. Want zeggen de gemeentes, niet alles is meer oplosbaar. Dat problemen en teleurstellingen nou eenmaal horen bij het leven. En dat er niet altijd een therapie of een coach voor beschikbaar is. Hier in Sluiskil geven de jongerenwerkers het voorbeeld. Als ze echt nodig zijn, weten de jongeren hen te vinden. Schoenenketen Omoda wil voorkomen dat er een Chinese auto op de markt komt met dezelfde naam als de schoenenketen. Het Zeeuwse schoenenbedrijf is een bezwaarprocedure begonnen om te voorkomen dat de auto met de naam Omoda hier wordt verkocht. De elektrische auto zou volgend jaar april op de markt komen. Omoda is niet alleen actief in Nederland, maar in meerdere Europese landen met schoenen en kleding. Stichting Bruisend Zeeland uit Goes is de nieuwe organisator van het Bevrijdingsfestival in Vlissingen. Bruisend Zeeland neemt de organisatie over van de Cultuurwerf Zeeland, die eerder dit jaar in financiële problemen kwam en faillissement aanvroeg, mede als gevolg van tegenvallende barinkomsten. Die problemen verwacht de nieuwe organisator niet. Ik denk wel dat wij inderdaad een goed financieel model hebben liggen op dit moment. Waarin wij niet 100% afhankelijk zijn van horeca-inkomsten. Mocht dat wel goed zijn, dan gaan we nog gezonder de toekomst tegemoet. Maar mocht het niet goed zijn, dan kunnen we die klappen gewoon opvangen. De organisatie rekent op 30.000 bezoekers. Eind januari worden de eerste artiesten bekendgemaakt en de toegang blijft gratis. Gerommel in de lokale partij Leefbaar Schouwen-Duiveland. 4 van de 5 bestuursleden stapten op uit onvrede over politieke dubbelfuncties. Samen bouwen gaat niet meer op voor 4 van de 5 bestuursleden van Leefbaar Schouwen-Duiveland. Het enige overgebleven bestuurslid Dick Mulblok, hier links, vormt een tijdelijk bestuur met 2 interimmers.
Het is altijd jammer dat bestuurders terugtreden, maar de algemene ledenvergadering heeft het laatste woord. Want de leden gingen niet akkoord met het voorstel van het bestuur om politieke dubbelfuncties aan banden te leggen. Sommige bestuurders van Leefbaar Schouwen-Duiveland zijn buiten de gemeente ook actief voor partijen als de BBB. En dat kon niet, vond het bestuur, want dan ben je niet meer onafhankelijk zoals in de statuten staat. Meulblok is zelf ook actief voor de BBB als burgercommissielid in het provinciebestuur. Hij ziet zelf het probleem niet. Zo is Nederland nou eenmaal georganiseerd. We hebben 340 gemeenten en in elke gemeente zit een lokale partij, politieke partij. En daarnaast zijn die leden van die partij meestal ook politiek betrokken met een landelijk lidmaatschap van een politieke partij. Leefbaar Schouwen-Duiveland hoopt in maart een definitief nieuw bestuur te benoemen tijdens een ledenvergadering. De gemeente Terneuzen blijft controleren op vakantiepark Marina Beach in Hoek. Dat zegt wethouder Frank van Hullen naar aanleiding van een controle gisteren. Daaruit bleek dat er nog steeds mensen permanent op het park wonen en dat is niet toegestaan. Naar schatting gaat het om een 10-tal adressen. 2 daarvan krijgen een dwangsom opgelegd en bij anderen wordt daarmee gedreigd. Het is feest bij het hertenkamp in Groede, want de hertenkampen in Nederland mogen toch blijven. Super, yes! Het is gelukt. We zijn zo blij. Echt. Een heel mooi kerstcadeau. Het kabinet wilde van de kampen af. Door een fokverbod zouden ze langzaamaan gaan verdwijnen, was het plan. Maar dat besluit is nu teruggedraaid. En ook al lopen er meer dieren rond op het hertenkamp in Groede, het nieuws is met veel blijdschap ontvangen. Want de dieren horen bij het dorp. Dat gaat al zo lang terug. Ze zijn hier altijd geweest. De eerste hertjes zijn door koningin Wilhelmina geschonken. Dus heel belangrijk. Om het goede nieuws te vieren komt er taart en krijgen dieren op het park wat extra te eten. Hoe gaan lokale en regionale politici in Engeland om met de min of meer gedwongen bouw van een kerncentrale in hun gebied? Iets waar Borselen in de toekomst waarschijnlijk ook mee te maken gaat krijgen. Verslaggever Pim van den Bergen ging op zoek naar het antwoord op die vraag in Somerset in Engeland, waar nu een nieuwe kerncentrale wordt gebouwd, en sprak daar met lokale en regionale bestuurders over hun ervaringen. Vanaf 1965 leven de mensen in de Engelse regio Somerset met kernenergie. Na de bouw van Hinkley Point A en B is het nu de beurt aan Point C. Net als in Nederland beslist ook de centrale regering in Engeland over de plek waar een kerncentrale moet komen. Het is vervolgens aan de regionale en de lokale politici om de belangen van de bewoners in de buurt veilig te stellen. We were going to be the sacrificial lambs for the rest of the country. Op een steenworp afstand van Hinkley Point C ligt het slaperige dorpje Stogursey. De lokale politiek werd voor het voldongen feit gesteld dat de centrale er zou komen. Wasn't particularly happy about it when we found out all the implications of it. Raadslid Lee Redman vertegenwoordigt kiezers in Bridgewater. Een stad vergelijkbaar met Vlissingen of Goes qua grootte. Hij beet zich vast in het voorstel van de bouwer van de nieuwe kerncentrale, EDF. 50,000 pages and try and find bits in that would potentially impact, mitigate or make the problem a little bit better or easier for the people of Bridgewater. In Stogursey is de angst voor de gevaren van kernenergie weggeëpt. Zo zegt raadslid Alan Searle. Residents were really skeptical about it in the early stages. But eventually, you know, when the employment side of it came along and it did bring a lot to the economy here, you know. Yes, it brought quite a bit of prosperity to the community. A lot of employment. Dus werd er ingezet op compensatie. There are community impact mitigation. So there are funds where people can apply for grants to support good causes. That's a good thing. And the local councils, the district council, has used that money well. Double glazing for people that live near the site. And hence we got this village hall, which was a large amount of mitigation money that was after sort of pressing them for more money than they offered in the beginning. We actually almost more than doubled what they offered in the early stages, you know. Naar Zeeland kijkend hebben de raadsleden wel wat advies voor de politici en bewoners hier. Ensure that you have a detailed list of impact. So everything that you think will impact the local area because of the development,
make sure that you list that. Try to make contacts with whoever is given the contract, the job, to try to build up relationships with them so that you can try and influence things. Work with them, but not for them to run over us, Just make our points of view what we really need and what we expect. En het Nederlandse ministerie heeft vandaag bekendgemaakt dat volgende maand de eerste haalbaarheidsonderzoeken naar de komst van de kerncentrales in Borselen van start gaan. In die studies wordt gekeken of er genoeg ruimte is, wat het gaat kosten en hoe lang de eventuele bouw gaat duren. Een rustige dag vandaag met veel bewolking en een heel klein beetje zon, maar ook regen en motregen bij maximaal 10 graden. Morgen grotendeels droog, maar veel zon zal er niet meteen zijn bij maximaal 9 graden. Vrijdag wel een grotere kans op brede opklaringen. De temperatuur blijft ongeveer gelijk met nu. En dan tot slot nog even dit, want kaartblunders die zijn we wel gewend ondertussen van verschillende bedrijven en organisaties. Maar nu is het ministerie van Binnenlandse Zaken ook de fout ingegaan. Op een kaart waar gemeenten staan die geld krijgen van het ministerie zijn een aantal gemeentes van plek gewisseld, waaronder dus Terneuzen en Sluis. Ach ja, heeft Terneuzen toch nog even kunnen genieten van het mooie West-Vlaanderen. Het hele verhaal is terug te vinden op onze site en in de app. Voor nu nog een hele fijne avond.